21 maart 2025, lente.
Zo de grote markt, nog altijd een parkeerplaats hier. En dan ook aansluitende horecazaken. Je ziet dus in Hulst wel voldoende fietsstalling, ook dit die erbij gekomen is. Dus er is wel een fietsmentaliteit. Maar de deelfietsen, dit onderwerp is toch wel iets die niet doordringt het nut in deze regio's. Want het is bijzonder nuttig voor het dagtoerisme, maar ook voor de grens, 5 kilometer van de grens. Dus het is toch wel een moeilijke zaak. Je ziet al jaren hier, het is een onderwerp die toch wel niet verandert. Het is af te wachten hoe dat zal evolueren nu. Ça va, dan erdoor.
Ja, de nieuwe constructies in Hulst gaan bijzonder vlug. Ik heb het ook al kunnen tonen op verschillende street views, dat is ongelooflijk. Nog maar een paar maanden terug was dat gestart en nu, dat rijst hier uit de grond. Hè. Zo hier ja, de affiches van enkele films.